Een simmer vol kunst, cultuur en historie. Dat is het thema deze simmer in Verwert. Een van de dingen binnen de exposities in de Sint-Martinuskerk troch een aantal kunstenaars. In de studio oorskomt Piet Nauta en Wiep de Wit. Goedemiddag beiden. Goeiedag. Goedemiddag. Op sneuren 4 juli, dan is, dat is de eerste dag dat dit plaatsvindt. Dan kunnen de meesten werk zien van Wiep de Wit. Hoe kun je die werk correct omschrijven, Wiep? Nou, ik maak heel divers werk. In platte vlak, maar ik ruimtelijk werk. En ik maak vooral werk wat bij mij past. Dus dat is werk uit de omjouwing. Momenteel maak ik een soort schilderijen. Ik haal dan slik uit bij Holwert van de pier. Of uit het wetter van de pier. En dan doe ik dat op paneel. En dat krakeleert heel mooi. Hè? Dat liet ik dat een week droegie. En dan ging dat beschilderen met acrylverf. Nou, dat is één. Ik maak huizen, dat is mijn basis. Ik heb nooit weten waarom ik huizen maak. En het antwoord kwam in de coronatijd. In je tijd om nooit te denken. En toen had ik daar een gedicht toe maken. Wat een huis budget van je. Vooral in die tijd, dat het een veilige basis is. Dat je daar je vertrierd gaat kennen. Dat je daar blied wezen kennen. Dat je naasten om je heen hebben. Dus een soort warme teken. En dat wie het antwoord op een vraag waarom ik huizen maak. En die maak ik een heel soort ruimtelijk, van ruimtelijk materiaal. Of materiaal wat ik dan vind en ruimtelijk werk. En dat materiaal vind ik dan bijvoorbeeld bij de timmerman. Ik duik dan de container in van materiaal wat oerbleuen is of wat voortsmitten wordt. En ik zie die sokkels bijvoorbeeld, wat ongespeeld is uit de zee. Ja. Zo combineer ik werk. Touw, schelpen, roest, van alles. Ja, maar is dan die voorwerpen fienst? Hast dan een foto in de holle van, dat gonk met de wan of gaat er enige titel in? Soms wel. Ik heb een groot zielboord maken van verschillende. Dat komt van Stroon. De sokkel komt van Stroon van Wassenaar. En het hout komt achter de Zedik van Verwetwooi. Het roest komt bij Ommetje Wooi. Doet ik vaak roem in die tijd. Nou ja, en de ruten binnen bijvoorbeeld van Blompotskerven. Nou ja, en dat wordt dan een geheel. En daar maakt zich een compositie van. Ja. En hoe ben je destijds begonnen? Want je best best wel eens bezig al van mij. Hè? Ja. Ik heb heel inspirerende docenten gehad in het voortgezet onderwijs. En toen ik daarna naar de PABO ging, heb ik er als specialisatie eindexamen tekening dienen. En van daaruit ben ik begonnen met de opleiding. Nee, ik heb de opleiding dienen van docent tekening. En van die komt het oor en dan pak je wat op en dan gaat het los. En dat is een proces van jaren en dat gliedert. En nou is het zo vier dat ik er net meer zonder kan. Nee, dan ben ik net gelukkig meer. Dat ik net in mijn atelier wezen kan en net wat creëren kan. Want ik vind het bedenken het allermooist. Ja, hoe ik het haar wil. Ja, dan ontstiert er wat en ontstiert een idee en dan wordt het op een gegeven moment het eindresultaat. Nou, hier van een aantal eindresultaten, die haast mij naar de studio. Meesten die kunnen het letten op internet, wat doe ik wel even romsje. Waar zoeken we hier naar? Wat lijkt je bijvoorbeeld? Nou, wat ik al zo dit komt bij de timmerman was, van Stien. Ik denk, wat is dit een mooie terp van mij. Ja. En dat heeft een mooie slanke vorm. En ik zit op een keramiekcursus, dus dan probeer ik daar wat te maken. Het tjerkje wat erop staat, dat is van keramiek. Het trapje is van leert wat ik voel ha. Dat bewerk ik en beschilder ik. En ja, vogels. Vogels weer van mij de natuur. Je kan net zonder de natuur. Van mij is de natuur heel belangrijk. En dan wordt het een geheel. En voor mij is dit een terp. Ja. Maar als mensen daar Italië in zeggen, want dan had ik van die hege tjerkjes. Dan
dan mooi dat ik verzeld. Het is je eigen interpretatie. Maar zo heb ik hem. En dan bewerk ik hem. De kleuren moeten van mij kloppen. Nou, dat is juist wel. Het is een soort blauw-groene kleuren. En mooie oranje accenten. Ja. De kleur van de zee, denk ik wel. Hè? Het water. Ja, dit past heel erg bij mij. En dit is een combi. Van wat ik vond ergens. En ik het zeggen, dat huisje heb ik zeggen. Dat glas komt uit een atelier wat ik een keer exposeerd had. Dat nemen ze dan restmateriaal. Ik zou maar wat van mij nemen. Ja. Nou, en dan ga ik van keramiek weer een wolkje maken. Nou, en dit is gewoon, dat ben huisjes. Ik heb wel eens op een merkingstien. Ik denk, dan moet ik wat toegankelijk werken. En dat is dit worden. Ja. Mijn nieuwste project is dit. Dat is Schilder in mijn roest. Ja, dus je kijkt weer een beetje het wat in, denk ik. Hè? Ja, dat heb ik mooi te krijgen dat ik hier docent op Amelon was ben. En ik ga elke dag oer het wat. Ja. Hey, maar dan zei je van schilder in maar roest. Hoe maakt dat krijg van mij? Een speciale techniek of zo? Ik mag graag altijd uitproberen. En ik zie wel wat er van komt. En toevallig stier er toen een amer in mijn atelier. Want ik hier het schildje zien, die woek roesten liet. Ik hier op internet opzocht hoe dat dwam moest. Dan moest zout bij. Ik denk, dat vind ik wel heel heftig. En toen heb ik een zout en jitte ging gooien. Nou, dan begon te roesten. En toen wie ik bezig. Ik denk, hey. Ik zie dat zak het wat. En dan hel ik dat maar een kwast ruut. En dan moet ik er wat van. Er zit dus het touw, wat ik vond op het stroom. Zit erin verwerken. Ja, zo werkt dat dan. Ja. En dan zie ik wel. En dan moet ik er een paar van. Ja. Nou, en dit is het sliek. Dit komt echt bij Holwetwaai. Wat erop zit. Ja. En dit wie op zich ik nee. Want ik werk meestal op paneel. Maar dit keer ga ik op papier proberen. Ik wil eens even zien dat ik op zwierpapier. Ja. Dat sliek ik dan krakkeleert en zit bloot. Ja, dat is echt heel mooi. Dus mensen die dat zien willen, die kunnen dus 4 juli naar die kerk. De Sint-Martinuskerk in Verwet. Ik ben daar de rondleidings, die staat daar. En dan kom ik even met Piet, want die kan daar even wat over vertellen, denk ik. Ja, zeker. Ja. We doen het al een aantal jaren dat wij in de zomerperiode, wanneer het open kerk is, dat we dan kunst in de kerk gaan in Verwet, maar ook rondleidingen verzwaren. Ja. En we hebben maar een groepje van 5. En ombaar komen we daar dan de sneu en de middags om 2 uur. En dan rieden we de mensen rond op het vrij af. En aan het einde van het loopje is vaak ben ik meestal niet zin in om mooi de toer in. Dan klimmen we naar boven. En dan geven we naar de klokken. En dat vinden de meesten vaak misschien dan wel het mooiste deel van de hele rondleiding in de toer op de klim. Ja, daar is een mooi uitzicht hoe het dwarf zelf. Ja, dus daar binnen direct al een heel soort oude pan in het dwarf binnen ook al opknapt en restaureerd. En je maar de herinrichting gewoon. Ja. Dus dat ziet er ook al heel picobello uit natuurlijk. Je hem starten om 12 uur, 4 juli? Ja, 12 uur middags. Het kost het niks. Je kan gewoon op vrijaf weer verzamelen. En dan staat er een gids, staat er kleer. En die neemt je mooi van ongeveer een uur. Maar dat het heel gezellig wordt. Het is wel eens 12 uur. Dus het is net echt dat het heel krap wezen zal. Nee. Maar we nemen je hem vaak mooi rondsoort vrij af. Het is natuurlijk een hele grote historische pan. Maar een hele grote geschiedenis. Ja. En om het kerken heen is heel interessant. Hè. Dus snel je bordjes met gedichten bijvoorbeeld. Binnen de Jettenlin alles plaatst. Ja. En dus er is zoveel te vertellen en zien te litten. Dat is tiegeniskerig. Dus 4 juli dus van 12 uur dus in Verwet die rondleiding. En ook in de kerken daar. Die exposities van die kunstenaars. En hier van de kunstenaars is Wiep de Wit. En meer info is te vinden denk ik op de website van Verwet. Verwetonline.nl. Helemaal goed. Oké, goed weekend. En bedankt voor het komst van de studio. Ja, je bent bedankt.